Dat docht blijken uit de cijfers van het laatste kwartaal van verleden jaar. De oplage van het Fries Dagblad ging maar haast 11% omhoog in vergelijking met een jaar eerder over dezelfde periode. Wij zijn daar ik wel wat verwonderd over. Aan de ene kant, aan de andere kant. We werken er elke dag tegen om een prachtige krant te maken. En met name op het punt van informatie. Goede informatie en ook positieve informatie. Wij denken dat het in de wereld net altijd even mooi is. Maar dat er ook nog een heel soort mooie dingen binnen die ik een plakje verzinnen in de kranten. Toch had ook het Fries Dagblad, likens alle orenkranten, een soort last van de crisis. De advertentieinkomsten werden heel tijd minder. En nevens Kooistra komt dat terug de kranten, radio en televisie zelf. Al die mediaberichten creëren een stemming dat mensen onwis van worden. We hebben er last van. Ja, wij hebben er last van. Adverteerders die het ooit graag bij u adverteren was, is nou even net. Want bij u is bloot de winkel door vaker het dicht als jeder. Het Dagblad had een oplage van zo'n 16.000 kranten. De andere regionale kranten in Friesland, de Louter kranten, drukt nu nog alle dagen 88.000 exemplaren. Dat is 8% minder als dik een Nielien. We praten nu over de oplagecijfers van het vierde kwartaal van 2011. Die vergelijken we met het vierde kwartaal tot 2010. En toen we kregen een hele grote campagne start rond de Louter kranten. 14.000 proefabonnees, een hele hoop gratis uitzet van kranten. Ja, dan wie het er een piek is, dan komt er op een moment weer een dal.